komt hij eigenlijk? Nou, meestal dus dan heeft er 12 treien lam bij een skier. Heel goed. Maar nou kwam de 4 erover. Nou? Goudelven. Ja, eigenlijk wel ja. Ik ben maar 1 hinderke begonnen en op een gegeven moment dus 2 hinderkes. Nou, op een gegeven moment dacht ik met mijn skiepjes hebben. Nou, als ik met 2 begon, nou, ik ben uitbreiden naar 8 stuks en dat is mooi zat. Nou, dat is wel hobbybeloofd. Dat is de verdubbeling van de veestapel. Ja, daar gaat zuiver kijken naar. De eerste had het er zelf uitperst. En toen op een gegeven moment kwam er niks meer. Ik denk, dan moet ik maar even een handje helpen. Dus nou, de vrouw er even bij, die had het beestje even in de hoek gehouden. Dan skiert dan. Nou, want toen vlucht er alle kanten uit vanzelf. Toen zijn we de kop in de hoeken dus en ik haal hier de 2 uit, ik haal hier de straai uit. Toen zei de vrouw, nou is het mooi weg. Nee, ik zei, ik moet nog één vullen. Toen weer in de fjouwer. Nou, ik zei, het zou me nog net verbazen dat er nog hier niet zit. Nee, zei hij. Ik zei, ja weet je. Dus ik nou een keer veel, ja. En ik kwam nummer 4. En toen ik was oor, nou. En ik was hier en daar. Dat is volle minder. Maar van buiten, nou, even op cameraatje zien dat ik wat te rijden is. En ja, hier heb je de wanden. Ja, dan moet je even zien wat er aan de hand is. Dus maar de kop in de hoeken. En de hand er even in. Schiet wat poortjes vast. Ik denk, nou, dit werkt net. Die wien moest al iets. Hij kon wel in gedeeltes eruit komen. Nou, dat gebeurt ook wel eens. Maar hij kwam er heel uit en wie vierde niks te rijden, alleen nog hij leefde net. Hand en anker in, elke nog in uit. Ik een schieterig denkje. Leefde ik net. Nou, gewoon een kant lijnt. Hand en anker in. Hoe viel ik alle grutters? Ik denk, nou, zie je wat dit is? Eruit halen, leefde nog. Dat wie deze dus. Nou, ik denk, zo moet ik wel ophouden, maar toch nog maar even een keer vullen. Nou ja, dan haal ik er een uit, nou die passen krijg ik in mijn hand, zo iets wie die, dus dat het nooit goed weg. Dus dat ik een beetje lang hoor. Ja. Het ben 4 stuks en dat ben uit de vol van mij, dus dan moet ik maar een beetje bijvullen. 5 cadeaus. Dus krijg wel iets bij. Ja. Haast al, ja. Ik heb het idee dat Ian ik een oorpoortje had als de rest. Ja, het die ik. Die had een mankement gehad waarschijnlijk, zonder dat wij het zelf in de gaten hadden. Hè. Maar dan ben we mooi naar de veearts geweest. En die had hem even een spalkje, jongen. En nou ja, dan kan er weer op jouw poort erin. No? Heeft alleen onder de station? Ja, er zijn 3 oikjes en 2 ramkes. 2 sekjes. Dus ik dat is redelijk in evenwicht. Nou, 2 heel en 2 heel, dat bestaat nou. Mag je hem helpen lukken? Dat is een veilrun, dat is eigenlijk een basisevenement. Er werden 1300 mensen om mij door. En dit is een van de 64 hindernissen die je nu joggen. Iedereen staat met een reerbandje om. Helst een hindernis net, dan mag het reerbandje inleveren. Naast de wedstrijd hebben we nog een soort recreanten. Die doen natuurlijk puur van de fun mee. En denk je van hun nog wel om het van de oorsprong het reerbandje, als ze een reerbandje omkomen, is van hun overwinning. En dan maakt het net uit hoe lang ze er door net. En wat is nou zo leuk om soks te doen? Ik denk dat het wel een beetje lijkt bij het band in de meeste cel. Nou, vroeger mocht je ook een graag bjatje van nature. Je bent boeten, dat is sowieso mooi. Er zit water in. Je hebt een oude kinderen, dus juist hij en mem, dan mijn dochter de zwaantjes dit waren. Het is een gevecht in jezelf. Het is de apenkooi. De volwassenen die neemt hier het hele gedeelte. En die moeten daar oer het net, oer de balken, apenhang hier binnen de touwen. Moet ze hier net onder terug en dan gaan ze hier een stuk apenhang, daar wat ze eruit. En de jeugd die start dan een stukje letter in en die pakken een lietstukje. Is het net gevaarlijk soks? Ja, dat lijkt het misschien wel zo, maar ja, in al die jaren dat wij die sport nou organiseren, is er relatief heel weinig gebeurd. Ik denk als een steltje volleybal en voetbal even geen leest, dat er een soort meer blessures te vast kan komen. Er valt wel eens een keer in, het gebeurt wel eens wat, maar het is relatief heel erg weinig. Heb je hem al testen?
Ik ga hem nog net testen. Nee. Is het wel safe? Nou, die is wel safe, ja. Ik wil het eigenlijk wel even zien dat het wel klopt, dat het wel keer staat. Nou, dat wil ik wel voor hè. De start gaan we heel bruut maken. Dan moeten ze starten met de volwassenen met een autobaan om een nek, moeten ze omhoog klimmen en met zo'n hele grauwe balken die hier hingen, die moeten ze heen klimmen. En dat is wel heel moeilijk al. En wie verwacht ik dat een heel soort recreanten daar moeite maken en dat net herlie zullen net. En daarmee willen ze toch vol even met het neus op feiten druk dat dit wel sport is van getrainde mensen. Een van de hindernissen die heet Bones. De Bones. Ja, dat is wel op zich wel een mooi verhaal. Die hebben we ooit een keer betocht en toen hier we naar echte bonken heen je nog. Bonken? Echte bonken. Het waren sokkenbonken. Dit is de echte bonken. Hier is het ooit mee begonnen. En het is inderdaad met die zielige houtjes. Die komen naar hier om die touwen te heen. En deze ring, ja, die gleed je een touw en dan stap je jezelf in beweging te brengen. Ik vind hem tof. We hebben er zin in, of net? We hebben er echt zin in, ja. Wij zijn liefhebbers tot op het bonken, zou ik maar zeggen.